is weer vreemde meetje, maar het weekend vader door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, mijn Willem de Vries. Ja, welkom bij de 15e editie van Noorderwien Live. Ja, goed, top. Zwarte zien aan de kant van de dik te sieren, op de panna, op de bondermei. Om te besparen in Likosai, die zei hoe het in de kwam de ziet. Luister je goed, ik lees het goed uit. Hoe het gaat, hoe het verinnert veron op de gong, op dat paard dat ik baron. En is er een loekbeurlig weeg het hast een ton. En ging gong heen en weer van Greens naar Jout, van Jout richting het zuiden van het loon. Sastien, we in contact met elkaar, ze gaat het op een del als major. En als het aan mij zit, dan komen we er wel. Dan dealen we me kwande verhalen met elkaar. Dit is stoer en dit is out of the box. Tuurlijk ben ik uniek, daarom dat ik dit doe. En ik wil wel een refreintje, efter wat ik mijn meidje als een fijntje. Maar ik vertel wat er lekt als ik meidje. Ik brek de boel net aan, maar ik meidje er wat van. Jullie zitten lekker te luisteren. Ja, we zitten lekker te luisteren. Nee, dat mooi, dat 20er hier. Ja, ik vind het wel mooi. Ik vind het wel grappig. Leuke ja. We zijn hier bij Vodafone die crack spelen had en nog genoemd Wangin, dus we zijn helemaal min in. En het is slaagd, ze zijn al je bij elkaar. Het is geslaagd, ze zijn allemaal bij elkaar. En Hoi, ja, ik ben even naar. Dat is geen ding. We zullen eens even vragen wat er al hier geen is. Je maar Joenen optreden? Vanavond een optreden? Ja. Vanavond. Slayer! Dag! Dus. Yeah, it's that's the job. Yeah. The playing music is the easy of it. You know. Yeah, writing songs. Yeah, well, yeah, it's fine. I like Wij it. doen ik mij aan Icons of Pop, de Frieske Joen, Ine Avas. Ik kan het net litten. Ja. Als wij genoeg stemmen krijgen, wij stemmen op de Moreunie, dus dat is hartstikke mooi. Maar we willen er eigenlijk nog heel graag wat stemmen bij haar. Even naar Icons of Pop, stemmen op Scheffer. Oké, ja, nou en dan zit ik erbij. De meest spectaculaire Café Baart. Oh, you just finished the show, so how are you feeling? Yeah, that was really good fun. Really good fun. It's really nice to be here, and the sound is great. We really enjoyed that today. The sound in here is really good. Ze voelen het lood heel mooi. Ze voelen heel genoten van wat hier gebeurt. En well, what I like to ask, how did you start as a drummer? How did I start? Well, Yeah, I mean, yeah. funny enough, I did actually start with the blues. I mean, I was going to jam sessions every week before I had a drum kit. That was my only chance to go and play every week. Net dat je sneeuwlight We hebben even een interviewtje met Ines en Remco. Dus we zullen even vragen wat ze al hier meemaken. Ik ben wel heel benieuwd, wat is die allereerste optreden? Oh, dat is heel lang geleden. Nou, het eerste werd ik me aan herinneren, ik weer op een legere squale, waar hier een fantastische squalmeester, meester Klompmaker. Meester Klompmaker die wie hier een soort interesse heeft in cultuur en theater, dus we hier altijd schoolopvoeringen en daar deed ik altijd op mijn, hier ik altijd een haatrol en letter op de Mulo. Hier kijk daar. Ja, hier hè? Ja, ik ben bijna 55 mensen. Ik zie het nou op een Mulo, maar we waren dus de laatste klasse. Dus hij speelde piano. Ja. En ik ben toen ik 8 was, ben ik bij het accordeonensemble Leeuwarden LAE ben ik begonnen als slagwerker. Ja, nou ben ik 40 in letter toch nog steeds. Nee, het is flauwekul. Ik heb gitaar is mijn hoofdvak en ik speel die piano en ik zit eigenlijk zo'n 94 volledig in de muziek.
Thank you.